Toch is het virus ik. Ja, het is erin drukt. Ja, hè? Ja. Ja, dit is net vrijwillig, dit is... Nee, dit moest. Nee. Nee, hè? Nee. Nou, we gaan nu naar de diepvries daar. Daar staan alweer auto's op ons te wachten. Oké. En die gaan we eerst even laden. Een gedeelte. Ja. En de rest er echt nog dienst is maar. Ja, nou wel. Maar de eerste even wekken worden, maar nou is het klaar. Het is natuurlijk wel betiet. Ja. De meeste mensen lezen bij het. Ja. Nou ja, wij net. Nou ja, dat hindert niks, dat maken we weer. En alle chauffeurs in de familie. Nou, op een gegeven moment dacht ik van ja, maar dat wil ik. En toen heb ik tot mijn 24ste rijden en toen waren mijn rijken geboren. Nou, die hebben we inmiddels ook al besmetten. Nou, dat is mijn andere collega die hier erbij is. Dat is mijn dochter ik. Nou, en hoe is het dan maar die dochter? Leuk, heel leuk. Ja? Ja, heel gezellig. En we weten precies waar we om elkaar hebben. Maar en die man dan? Hij is ik chauffeur. Ken ik net zeggen Natuurlijk. zonder te laten. Ja, nou ja, haast wel ja. Ja. Ja, Dus wat is het praathuis dan? pois en vrachtauto's. Ik ben nog bij de volgende opslag, maar er moest behoorlijk aan het werken, hè? Ja, ik hoef net meer naar de sportschool, hè, naast.